die te boeken ingaan als de wedstrijd van de rentree van Henk Veerman. Want hij wordt ook wel de verlosser al neemt. El Salvador. Had alles vanzelfs te krijgen met het sentiment roen om Heerenveen. Maar dat wie de laatste weekend behoorlijk negatief. 4 wedstrijden gaan ze voetballen. De equipe van Johnny Jansen, alle 4 waren verlend. Die zelfs een behoorlijke legering van de selectie. Maar er werd verlend onder oren van de Graafschap. Met Romme Sievers. En die wedstrijd die uitslag kwam behoorlijk hut aan. Maar er werd ook verlend van NAC Breda, van Vitesse. En van FC Utrecht. En dan moeten we ook nog zo eerlijk wezen dat FC Utrecht de sterkste spelers, de beste spelers, ook nog op de bank houdt. Maar nou dus de eerste wedstrijd van Henk Veerman. Hij maakt het zijn rentree, juster had hij zijn handtekening zetten onder een nieuw 3-jarig contract. Henk Veerman. En hij is dus de nieuwe aanvaller, de nieuwe nieuwe Joggen. De 29-jarige aanvaller komt oer van St. Pauli. En de neet wie heeg, want Heerenveen had echt verlet van een spits die een doelpunt maatje kan. En de verwachtings bin heeg. Van deze Henk Veerman. Het kan verkeren, want in zijn eerste periode bij Heerenveen wie Henk Veerman vaak bankzitter. Tweede keus achter eerst Mitchell Tevreden en letterlijk Reza Goganiat. 2 verlien maakte hij de oerstap naar St. Pauli. Ook een ploeg die uitkomt op het tweede niveau in Duitsland. Maar daar heeft het behoorlijk bij leerd. Zontje doelpunten in 38 wedstrijden. Zijn contract roen ik nog terug bij St. Pauli. Die ploeg woe ik wel terug met Veerman. Maar toch gaat Veerman besluiten om de oerstap te maken. Waarom naar Friesland? Om op die wijze ook wat dichter bij Volendam te wezen. En dit is dan de basisopstelling van SC Heerenveen. Daar komen ze aan. Dit is Veerman midden in beeld. Maar Erwin Mulder op doel van Cels. Woudenberg aan de linkerkant. Fernandes, Drezefiets. Zij vormen het centrale verdedigingsduo. En aan de rechterkant Cheryl Floranus. 3 middenvelders, waarvan de 2 meest verdedigende Congolo en Akuyobi. Congolo trouwens, Rodney Congolo. Hij is onvierder in de ploeg van Johnny Jansen. En daarvoor dan Hayal. In de punt van de aanval Henk Veerman. Links Arjen van der Heijden. En aan de rechterkant Mitchell van Bergen. Gin Joey Veerman. Hij doet het net mooi. Had een blessure oproen in de laatste oefenwedstrijd in FC Utrecht. En Johnny Jansen zei mij van tevoren, hij wil geen enkel risico nemen met Joey Veerman. En dus zit hij uit vastzorg op de bank. Daar het arbitraal trio. Met de haatskiesdochter met de bal in de hoorn, dat is Hendrik Brouwlage. Ben het hier vlak in de buurt. Fluit het normaal spritsen. Op het derde niveau, regionaal liga. Of ik wel de 3e divisie. Het derde niveau hier in Duitsland. Geen publiek aanwezig, alleen nog maar wat parsen. Toch is er daar links in de hoeken nog wel wat publiek. Dat weer wat jeugdspelers. Want het is echt een prachtige accommodatie hier. Het Kietstadion. In dat Lietse dwarpje. In de buurt dus van Osnabrück. Het dwarpje Ankum. En het publiek wat er aan is, dat zijn wat jeugdvoetballetjes. Dan de opstelling van Osnabrück. Ben al je namen redelijk onbekend vakkomen. Maar Nicolas op doel. Muller, Trap, Beerman en Aydini. Dat zijn de verdedigers. Guganik, dat is de enige man in dit elftal van cheftrainer Marco Grote die net uit Duitsland komt. Guganik komt uit Eerstenriek. Heijer onder de rechterkant op het middenveld. De meest onvallende middenvelder is Smit. Links dan Kerk. Aan de rechterkant Amenjido en Ihorst. Dat is de spits aan de kant van Osnabrück. Henk Veerman stiert klaar voor de uittrap.
En dan had hij dus echt zien rentree maken. Juist dus nog de presentatie. Gelijk na die presentatie is hij naar trainingskamp tagiën. In Oriso, in de Lutte, we weer los. En nou dus de eerste wedstrijd van Henk Veerman. Waarom dus in het shirt van SC Heerenveen. Na die succesvolle periode bij St. Pauli. St. Pauli die trouwens echt uitkomt op het tweede niveau, tweede Bundesliga. Osnabrück wie als tredjende eindigen. St. Pauli vorig seizoen als 14e. En dit is de eerste lange bal van achteruit. Richting Veerman. Maar een makkelijke prooi voor de doelman van Osnabrück, Nicolas Aydini. Beerman. Heijer. En dit is Beerman. De linker centrale verdediger. Het gelijk druk zetten nou toch Heerenveen, maar een beetje Van Bergen. Veerman zet goed druk en dan is het balbezit van Bergen. Maar rint op niet uit. Laatste oefenwedstrijd van Osnabrück, die in ditzelfde stadionnetje, in Schalke. Schalke won die wedstrijd, maar Romme Sievers 4-4 waar het hier. En hoe 3 weken dan zet de competitie uit voor Osnabrück. Van Heerenveen dus een weekje eerder. Na een week is er nog een oefenwedstrijdje in Pek Zwolle. Dat is er dan wel maar zonder Cheryl Floranus en Ibrahim Drezevic. Die ben er dan net bij vanwege interlandverplichtings. Heel vervelend vindt Johnny Jansen dat. Want ja, de wedstrijd in Pek Zwolle wordt toch echt zien als de laatste generale repetitie. Arie van der Heijden, verkeerde controle. Smit. Stekpaas, misleid. Nog een keer Smit. De noem het zien van Osnabrück. De spelmaker. De spelmaker van Heerenveen is er dus net bij. Joey Veerman had toch een behoorlijke tik op een voet gekregen. Les van de Wreef. En men wil geen enkel risico nemen. Mooi, Veerman. Dus Veerman en Veerman, daar moeten we nog even op wachten. Woudenberg verliest het duel. Dit is Amangido. Lietse uittreding van Woudenberg. Sjoen terug. Brouwlagen, vluchtnaam. Aydini met de facet, verkeerde facet. Fernandes. Richting Veerman, boet een spul. Zoeken terug de assistent en dat signaal werd oernaam. Terug Brouwelagen. Osnabrück is een stad van zo'n 170.000 inwoners. In de Duitse stad Neder-Saxen. En de plaatselijke voetbalclub is opgericht in 1899. Na een fusie van de amateurclubs Antipodia en Minerva. Een eindige vlindenseizoen dus op het tredje in de plak. En de club trouwens van Udo Lattek. Had in het verleden bij Osnabrück voetballen. En Lattek, dat weet je al misschien, nooit op maar Hietsveld. De meest succesvolle trainer van Duitsland. Smit, mat weer waarom. Beerman. Trap. En Muller. Van Bergen zit er goed tussen. Nee, Hayal. Van der Heijden is die even vrij. Ja, komt alsnog in balbezit. Arie van der Heijden. Vastzet eerste peel, met Ruud Helle. En dan is dit Smit. Weer waarom, met Beerman. Goeie opening naar de linkerkant. Wordt wel druk zet. Terug Floranus.
Hayal. Goed, tussen twee man terug. Goede lichaamsschijnbeweging. En dan is weer de rondte achteruit van Zeels bij Woudenberg en Fernandes met de crosspaas. Maar die zit hem zowat de sneldiek op. Verleden seizoen spelen bij Osnabrück nog een orde bekende. Joost van Aken. Oh, dit is Smit. Smit met het eerste serieuze schot. En daar is ik het doelpunt. Van een meter was, nou wat zal het wezen, 24 meter. En zo staat Osnabrück na 6 minuten voetbal op een 1-0 vastsprong. Toch een droege knal van Smit. Lieke mij toch net onhoudbaar. Voor Erwin Mulder, maar blijkbaar vol. Er moet ik absoluut nog versterking komen. De bissen van Heerenveen ik wil van uitzoeken. En dat zou nou eventueel herkennen, maar de miljoenen die het vrijkamen binnen mij het voortgaan van Ejuke. 12 miljoen euro. De Silvervloot wordt het wel neemt van CSK Moskou. Geen overtreding van Woudenberg op Amengido en dan is dit van Bergen. Maar Gerry Hamstra had dus geld te besteden. Had het eerste bedrag ik al uitjoen. Nevens Duitse media, €1 miljoen euro. Had Heerenveen oermaken om St. Pauli. Voor de komst van Henk Veerman. Maar Heerenveen hoopt op korte termijn ik nog een Pools Jeugd International vers te lezen. 24-jarige Pavel Bogniewicz. Speelde oude seizoen nog bij Zabrze, Gornik Zabrze. Had ik voetballen bij Udinese en had actief West in Spanje. Dat is dus een linker centrale verdediger. Daar toch zo Fernandes werd verhuisd kunnen naar de linksbackpositie. En verliest Woudenberg zijn basisplak. Maar er moet ondervinding bij. Zou ik al Johnny Jansen. En zijn captain vindt het ik. Joey Veerman. Want het is al je te licht, te jong, te onervaren. Fernandes wacht het lang. Te lang. En dan komt het blok van Heijer. Woudenberg maar insmieten. Ja, Biedemoorn. Hayal, Wollemala. Nee, Veerman. Veerman is het wel wend. Het is de ploeg. Gaat dus bij St. Pauli ek voetballen. Dit is een oertreding. Lichte oertreding. Maar wel een oertreding van Aydini. En dan vluchtnaam van Veerman. Nee, Hayal. Woudenberg. Akuyobi. Fernandes. Woudenberg, waarom? Akuyobi. Drezevic. Oproppen. Voor het nationale overtal van Kosovo. En hij is er dus net bij. Kreklikos Floranus. Nijwiek in die laatste serieuze oefenwedstrijdje in Pek Zwolle. Drezevic. Lange bal. Prima paas. Controle is echt goed van Bergen. Maar gaat dan de verkeerde kant op. Had het nou zelf ook in de gaten. Dan bal aan de linkerkant. Nee, Arjen van der Heijden. Wordt ook een mooi seizoen voor hem misschien wel. Maar uiteindelijk eens een keer zijn belofte invullen. Boetenspul van der Heijden. De groei briljant. Dat wordt hij al jaren neemt. Dus op de Vries. Komt van het Heerenveen. Had lang blesseerd West. Maar na het voortgaan van Ejuke krijgt hij misschien wel een echte kans. Al had Gerry Hamstra en wel Troskamer die litten dat er nog misschien wel een vervanger komt voor Ejuke. Ja, er moet ook nog een reservedoelman komen.
En dus nog een linker centrale verdediger. En misschien nog wel 2 middenvelders. Dus ja. Dit is een prima opening van Veerman naar de rechterkant van Bergen. Veerman misschien. Dan de kopbal van Van der Heijden. Heerenveen houdt balbezit via Congolo. Net naar Hayal. En dan is het oppassen voor de counter. Maar Drezefiets maakt het een professionele overtreding. Aydini. Beerman. Waarom Nicolas? Slordige controle daar van Aydini. Zij Heerenveen werd het balbezit. En voor de meesten die het wat letter inskekelen binnen. We zijn 12 minuten los. Hier in dit stadionnetje in Ankum. In de omkrieten van Osnabrück. In de VfL Osnabrück zit mij 1-0 voor. Toch een doelpunt. Al helemaal in de beginfase in de 6e minuut van Schmid. Fernandes lost dit op. Heijer krijgt de vrije trap mooi. Van scheidsrechter Brouwlage. Beerman. Prachtig sportpark hier. Gersmotten leidt er zo te goed uit. En aan de orenkant, want dit is een tribune. Aan de orenkant ben nog volle meervelden. Daar hebben keusgasvelden. Daar speelt de jeugd. En dit is het hoofdveld. Kijk die bal nog knap voor trouwens. Kerk. Maar dat wel achterwesten. Dus een doeltrap. Congolo, Drezefiets, Akuyobi. Oh, mooie beweging. Maar deze paas is te hut. Net te berinnen van Mitchell van Bergen. Het is dus de 5e oefenwedstrijd van SC Heerenveen. De Orefjouwer waren alle jaar verlen. En vooral het verliesje in de Graafschap kwam enorm hut aan. Maar er was ik nog verlen van FC Utrecht. Van Vitesse. En van NAC Breda. Dus ja, Heerenveen zou een sportieve opstekker wel broeken kennen. Drezefiets. Mulder. Woudenberg wil die bal wel ha. Mulder. Te gerren mooi. Veerman. Een man met de meeste ondervinding. Lange bal van Fernandes. Richting Van der Heijden. Die verliest het duel van Aydini. Maar wel ingooien. Woudenberg doet dat. Maar waar is de beweging? Ik een beetje het probleem bij Heerenveen. Te min jipgong vaak. En nou heb ik amper beweging. En dus een lange bal naar Veerman. Ploft die bal op de holle van Van der Heijden. Maar dan ziet hij uiteindelijk wel Osnabrück. Wat eruit kom ik in. Richting die lange spits. Ihorst. Oh, knap dingen van Drezefiets. Technisch vrij. Dan een lichte oertreding. Wordt net van fluiten. Woudenberg, lange bal naar voren, levert in. Bij Guganik, de eerste Rieker. En dit is weer Beerman. Aydini. Beerman. Nicolas.
kansen hebben we nog net zien in deze beginfase. Kansen voor SC Heerenveen. Henk Veerman nog geen enkele keer echt in stelling bracht. En wat dat al belangrijk is, het ook wel schande dat die oren Veerman er dus net bij is. Die zit hier op de tribune. Nou is het Jan Ras van Urk. Die ik weet zo goed als fit is. Van der Heijden. Woudenberg. Nou een knappe facet. Veerman dan misschien een keer voor de eerste keer. Nee, verliest het duel. Ek een overtreding. Holletje in mijn koron. Muller leidt er op het gas. En ik Veerman wil die bal koppen. En dan komen ze met de koppentje in mijn koron. Muller en Veerman. En beide heren hadden er last van. Wie toch dat het net helder wijze zoen dat Henk Veerman weer waarom komen zoen naar Heerenveen. Want ja, de salarissen, ook in de tweede Bundesliga, lezen volle heger als de salarissen die Heerenveen betalen kunnen. Dat joeg de vastzitter, Kees Rozemond, bij u in de sportcast. Even oppassen nou. Prima verdedigd van Fernandes. Rozemond joeg gewoon in de sportcast bij Omroep Friesland dat Veerman absoluut onhaalbaar weer. Financieel sjoen dan. Dit is Heerenveen dan misschien maar de eerste serieuze mogelijkheid. Nee, want de vastzet van Van Bergen komt net bij Van der Heijden. Herkonsing. Nou dan, Van der Heijden. Nee, prima verdedigende actie. Daarachterin. En volgens mij wie het Smit. De middenvelder. Die dus goed mooi verdedigt. Je hebt nog sprake van dat Veerman in de interesse stier van Grains. Maar Grains kon het salaris net betalen. Maar juster joeg Henk Veerman ook gewoon dat SC Heerenveen voor hem absoluut eerste keuze weer. En hij werd ook weer wat dichter bij zijn geliefde Volendam. Want dat was eigenlijk de belangrijkste reden voor hem om waarom te keren naar de Eredivisie. Want naar 2 hier Hamburg hoe de familie ik graag weer waarom. Naar het eigen dorp. En het is een boppenslag, zowel sportief sjoen als ik voor het sentiment. Wat misschien wat negatief is na de eerste teleurstellende oefenwedstrijden. Want Henk Veerman is nog altijd ongekend populair bij de supporters. Guganik. Beerman. Guganik. En dan wordt de druk zetten terug Heerenveen. Nicolaas. Ja, lichte overtreding op een nij, want Woudenberg springt toch wel heel nadrukkelijk Aydini in de reg. Maar we net verfluiten, gewoon een ingooi. Van Osnabrück. 1-0 dus. Van Osnabrück. Toch een doelpunt. In de 6e minuut. Van Smit. Niklas Smit. Aydini met de vrije trap. Nee, trap. Jondel achteruit. En Heerenveen zit nou vrij compact. Met 4 man op lijn. 3 middenvelders. En ik Mitje van Bergen die wat inzakkert. En hij alleen nog 4 man. En hij jaal nou Jondel in de punt. Drezevic. Waarom?
naar Fernandes. Opvallend hebben we nog net een heel soort tune van Heerenveen. Het is de afsluiting van het trainingskamp in het Oristische De Lutte. Alle spelers zijn hier van de midden in eigen auto heenrijden. Al hier mijn moelkapjes op, hier op het terrein. Met dus geen publiek bij aanwezig is. Dit is slordig en ik een behoorlijke tik op de ankel van Akuyobi. Hatpine komt Erik ten Voorde, de verzwarger erbij, of net? Ja, ik zit er nou echt bij zitten. Akuyobi. Maar Erik ten Voorde, die doet heel rustig gewoon. Had wel taststemming nou ook van scheidsrechter Brouwlagen of voor een blessurebehandeling van Akuyobi. En dat jouwt dan ook even de tijd voor het laatste aanwijzing van Johnny Jansen richting Hayal. Want Hayal hebben we eigenlijk als meest onvallende middenvelder amper nog zien. En hij kreeg nou ook de laatste tactische aanwijzing van Johnny Jansen. Het is toch altijd wat onwerkelijk om te zien dat je zo'n voetbalwedstrijd overwerkt kan zonder publiek. Onwerkelijk scenario. Maar ja, dat is nu een keer de realiteit. Maar het coronavirus, de nieuwe realiteit. Mulder. Richting Van Bergen. Wordt goed verdedigd. Terug Muller. Heerenveen mooi ingooien. Via Floranus. Naar Veerman. Daar is de controle. Mooi. Goeie rinactie van Floranus. Op recht van Van Bergen. Congolo wint het duel net. Maar toch. Akuyobi die toch nog iets wat voorzichtig der duel ingeeft. Omdat hij niet krijgt een tik kreeg net. En dus mooi nou Osnabrück ingooien. Goed voor de man van Drezevic. Van Bergen. In duel met Muller. Is Muller nou kwijt? Maar dan zit er nog trap. En die maakt er een corner van. Eerste corner voor SC Heerenveen. En omdat Joey Veerman er net bij is, wordt deze cornernaam toch Drezevic. Dat is een goede trap, maar eerst nog even wachten omdat Rodney Congolo de fieters nog even strikken moet. En nu komt die corner van de rechterkant. Drezevic bij de tweede peel van der Heide net. En Floranus die zit er nog om die bal op te houden. Waarom dus nou Erwin Mulder. Een van de drie nieuwe gezichten in dit overtal ontnota. Dit is Fernandes. Tweede nieuwe gezicht. De Uruguayaan. Richting Van der Heide. Komt er net onder de pas. Maar Nicolas en de derde man is vanzelfs. Die nieuw is in de selectie van SC Heerenveen en Henk Veerman. Maar men hoopt dus nog op korte termijn die linker centrale verdediger uit Polen, Jeugd International, vers te lezen. Gerry Hamstra had zijn dat hij voor omvang van de competitie, en daar had hij dus nog 2 weken de tijd voor, dat hij dan de selectie volslaan had. Wie Hens, wordt Sjoen ek terug. Brouwlagen wordt ek voor fluiten. Instructies van Erwin Mulder, vrije trap, 2 man erbij. Schmid, de doelpuntenmakker.
En Kerk. Dit is Kerk. Slingert die bal in de section. Met Ruud Helle. Toch Drezevic. En dan een droege knal. Doet er Hingjen. Kan er toch uitkomen via Hayal. Druk zetten terug. Akuyobi. Maak je het nou ook weer waarom? Zodat Osnabrück vrij makkelijk opbouwen kan. Heerenveen beziekt vrij compacte voetballen. En dan zo nou en dan druk zetten. Geen boetenspul van Ihorst, maar te scherp voor Ranus. Drezevic, Akuyobi, Mulder. Oekam dus van Swansea City. Fernandes. Van der Heijden nog een keer aan de linkerkant. Voor de eerste keer dan een echte gevaar voor Heerenveen. Het schot van Van Bergen. En dan het schot nog van Akuyobi. Doeltrap. I-0 dus. Dit oefenduel van Osnabrück. In SC Heerenveen. De goal dus in de 6e minuut. Al heel betierd van de nummer 10 van Osnabrück. Schmid, een droege knal. Van Niklas Schmid. En dat is ontnota het enige hichtepunt. Toch wel dat Mulder er misschien nog bij komen koeien. Maar dat wie dus net zo. Dit dus het enige doelpunt ontnota. Akuyobi. Osnabrück mooi ingooien. Kuganik. Floranus. Fernandes. Mulder naar Woudenberg. Akuyobi. Werd hersteld van die tik op zijn ankel. Drezevic. Hamdi Akuyobi. Joaquin Fernandes. Zit dus nou centraal. Maar het is dus de bedoeling dat hij toch naar de linkerkant tageert. Oh, mooi tikje van Veerman. Kan Van der Heijden er rond komen? Nee, verliest het duel van Aydini. Maar die wil druk zetten nou, Van der Heijden. Maar Osnabrück lost dat goed op. Maar de lange bal van Nicolas. En Amandido wordt ook nog het balbezit. Osnabrück dus een ploeg met alleen nog maar Duitsers. Alleen nog de noemer Fjouwer, Guganik, komt uit Oostenrijk. Maar in de tweede helft zal de trainer Marco Grote zijn hele ploeg overhoop smieten. Allereerst, dat is de verwachting. Johnny Jansen zal dat net wel. Zo had hij u verzekeren. Hij zal wel wat wikselstap passen. Maar hij zocht het toch als een hele belangrijke testcase. Geen generale repetitie, want die is eigenlijk pas na een weekendje in Pek Zwolle. Maar daarna moet Heerenveen er toch echt klaar voor wezen voor het echte werk. Als we 2 weken in het eigen stadion de eredivisie uit zet. Maar de thuiswedstrijd tegen Willem II.
Balverlies van Akuyobi, want Smit ziet er goed tussen. Oetreding op Ihorst. Ja, oetreding van Fernandes. Zeg het toch even gevaarlijk uit, mooi Ihorst en Smit. De man dus van het doelpunt. I-0 dus de tussenstand hier in het Kwitstadion in Ankum. Een lietsdwarpje in de omkrieten van Osnabrück. Smit, de doelpuntenmaker, zit weer bij die bal. Maar Kerk. En ik heb het idee dat Kerk deze bal nimmer wil. Kerk. In één keer. In dezelfde hoeken als de openingstreffer. Maar nou is die Mulder wel goed te plak. Lange bal richting Arjen van der Heijden. Had 2 man bij hem staan. Waaronder Smit en Ek Muller. En dan kan Arjen van der Heijden er net doorkomen. Nou, prima verdedigende actie. Maar vervolgens wordt er wel weer inleveren. Mooie individuele actie. Troch de voeten. Even een poortje bij Arjen van der Heijden. Mooi hakje. Dit is van der Heijden. Boetespul met van vlaggen. Dat vreeg ik me hoor. Maar de vlaggen gaat omheen. En het signaal wordt oernaam. Troch Brouwlagen. Mooi hakje van Henk Veerman. Nou, Arjen van der Heijden. Die scoort ook. Maar het doelpunt wordt doorkat. Vanwege boetespul. Eerste keer dat Heerenveen er echt even terug komt. Heerenveen krijgt de vrije trap. Woudenberg. Dikke jaloere voetballen. 1-0 tussenstoren. Dit is Hayal. Maar risico. Ingooi Osnabrück. Nee, toch net. Toch Heerenveen. Training maken, toch op Beerman. Skies toch de lid trok in, Vadio-regel. Dat hij goed op een nij knal. Op een nij van Smit. Dat hij toch goed die meest onvallende middenvelder van Osnabrück. De doelpunten maken dus Niklas Smit. Identieke situatie als de I-0, al na 6 minuten. Drezevic. Tempo is leeg. Floranus. Van der Heijden. Hayal draait goed vod. Akuyobi. Drezevic. Woudenberg. Lange bal richting Veerman. Jim moet een spul. Hakbaltje van Veerman. Van der Heijden. Had hij erom voor het schot. Van Bergen. Ziek het zien linkersje. Helpt ik uit. Een van de weinige keren dat Heerenveen een beetje gevaarlijk werd in. Maar dat zeggen we goed uit. De bal van achteruit van Woudenberg. De combinaties. Maar Veerman, ja, de status van Veerman is behoorlijk verloren vanzelfs. Is nou de echte eerste spits. En dat wie in zijn eerdere periode wel oors. Toen wie hij vaak pinchitter. Tweede keus achter Reza Goganiat. En ik nog Mitchell tevreden. Dat is dus no oors. Hij is absoluut eerste keus in het team van Johnny Jansen.
Het werd een speler van Heerenveen op een groen. Wie het niet kijkt nog, Akuyobi. Dit is Joaquín Fernandez. Leidt heel goed in het veld, dus de wedstrijd zou het er ook in kennen. Maar het gaat om een oefenwedstrijd. Dus de scheidsrechter is Koeland. Erik ten Voorde erbij. Het is te hopen voor Fernandez dat hij verder kan. Nog wat instructies van Johnny Jansen. Op en bij Hayal. Talan erbij. Praat met Veerman. Alweer bij de dugout. En Fernandez beziekt het nog. Mulder, want daar hebben we in de bleun. Akuyobi houdt instructies aan Van der Heijden dat hij naar binnen te kniepen mat. Lange bal van Mulder. Ploft op de holle van Beerman. Die wint daar vaak het kopduel. Die lange centrale verdediger. En dit is heel handig. Oh, behoorlijke ingreep van Rodney Congolo. Ten opzichte van Kerk. Osnabrück houdt het balbezit. Smit. En dan een corner. Kopbal toch nog van Smit. En een gele kaart. Gele kaart nou voor Rodney Congolo. Na die hudde oetreding daar op het middenveld. Het is een verschrikkelijke wedstrijd, maar ja. De captain loekt hem er even niet van aan. Rodney Congolo. Hudde ingreep. Maar zag je deze wedstrijd redelijk gelijk op. Al hebben we nog wel altijd die tussenstand van 1-0. Toch het doelpunt dus van Smit na 6 minuten. Niklas Smit. De doelpuntenmakker. Maar ik Heerenveen had wel zien kansen krijgen. Via Arjen van der Heijden, dat doelpunt wat oorkeurt vanwege boetenspul. Mitchell van Bergen. En ik denk dat als hij aan zijn de squon weer aan heeft, dat hij gewoon terug in kan. De spits van Osnabrück, Ihorst. Luc Ihorst. Hier is Horst. De centrumspits dus van Osnabrück. Het probleem binnen, dat is de corner. De corner vanuit de rechter komt van Kerk. Komt bij de eerste peel. Is die dus die lange centrale verdediger Beerman. En dan het schot van Kerk. Rjocht in de hand, te zachtek.
Makkelijke prooi voor Erwin Mulder. Die shot dus dat nou Van Bergen aan de linkerkant ervan teruggit. Prima bal van Mulder. Gelijk gevaarlijk nou. Van Bergen heeft Veerman. Nee, wordt goed verdedigd. Heerenveen hoort balbezit. Akuyobi naar Van der Heijden. Even nou van de andere kant. Van der Heijden. Congolo. Floranus roer hinnen. Congolo mij. De vastzet komt bij de tweede peel. En daar stie Mitchell van Bergen nog net. Dit zijn van die momenten, daar moet je zuinig mee omgaan. En helemaal links van de goal van Osnabrück. Die zorgen ze nou wel even, maar die Griene Heskes. Dat is dus de ploeg die in de tweede helft het veld in commercieel van Osnabrück. Ihorst, oh mooie beweging van Ihorst. En een prima ingreep van Ibrahim Drezevic. Ingooi voor Aydini. Voor VfL Osnabrück. Vorig seizoen dus de nummer 13 in de tweede Bundesliga. Woudenberg. Congolo op een ei in ingooi voor Aydini. Zo komen ze hier iets wat dichterbij de goal van Erwin Mulder. Op een ei Aydini. Ihorst wil die bal graag gaan. Maar dat weet ik Woudenberg. Ja, en dit is een behoorlijke beuk van die spits van Osnabrück. In de reg van Woudenberg. Weet ik van fluiten. Drezevic. De romte bij Floranus. Oetreding op Veerman. Wordt net voor fluiten, terug Brouwlager. Woudenberg. Van Bergen. Woudenberg aan de linkerkant. Nou een goede facet. Woudenberg leeg. Daar is Veerman. Oh, dit wie een echte kans voor Henk Veerman. Hier mooi best. Dan wordt er hier een dolsjoen als El Salvador, de verlosser. Grote mogelijkheid toch voor de lange centrumspits, de 29-jarige Henk Veerman, die het oerkaam is van St. Pauli. Drezevic zitten in de slotfase van de eerste helft. Waarom? Naar Mulder. Drezevic, die neemt temporiseren wel heel serieus. Dan de lange bal naar Veerman. Controle, komt bij Akuyobi. Hayal, Skofke net jongen. De vrije technicus. Dit is Van der Heijden. Mooie actie van Van der Heijden. Jeugd International, voormalig Jeugd International. Maar de facet. Daar hier dan eigenlijk Veerman steermatten. Dat is de man met kopkracht. Maar dan komt die bal dus bij Van Bergen. En dat is nou net echt een kopper. Aydini. Woudenberg, nee. Beerman. Amengido en dan op een ei de koppertje in elkaar. En dan krijgt Osnabrück de vrije trap. Wordt er dus fluiten in het naaidiel van Drezevic. Springt Amengido te bot in de reg. Dan de verzwargers van Osnabrück, Ollier, mooie moelkapkop. De verzwargers van Heerenveen had het net. Een detail misschien. Maar jouwt wel aan dat in Duitsland er heel secuur omgaan wordt maar dit coronavirus. Amengido
rechteronvaller in de ploeg van Marco Grote. De haartrainer. Of dat je hier neer de cheftrainer. Dan is het Skoft, zo heet de skietstochter Hendrik Brouwlage. Amper blessuretijd. Kunnen we misschien nog even zien naar het enige doelpunt op nota. Dat doelpunt dus van de nummer 10 al na 6 minuten van Schmid. Mooi doelpunt van Niklas Schmid van een meter als 20, 24. Lid hij staat toch Erwin Mulder kongenslees. En dat is dus het enige doelpunt ont nota hier in het Kietstadion. In het Lietse plakje Ankum. In de omkrieten van Osnabrück. Het is Skoft 1-0 voor VfL Osnabrück. Und aast bij de tweede helft.
website en dan via livestream. Hij weer niet op de zender zo. Nee, niet op tv. Nee, gewoon op Friesland.nl en dan gewoon de livestream. De spelers van Osnabrück komen het veld weer op. Peer jongens bent toch steenbleur. Ik zag Beerman, de man, mij nummer 33. Marco Grote, de haartrainer, had toch soort jongens toch stil. Maar de man bij recht nummer 20. Mark Heider is nij. Kerk is steenbleun. Ihorst is eruit. Amenjido is ik achterbleun in de klaarkamer. Maar Heerenveen had een stroeve eerste helft achter de rechts. Zo nou en dan komen ze er ook gevaarlijk uit. Maar de 1-0 tussenstond, toch dat betierde doelpunt in de 6e minuut. Van Niklas Smit, dat zit nog altijd op het scorebord. Het is de 5e oefenwedstrijd van SC Heerenveen in de tarrieding op het nijseizoen. Alle 4 eerdere wedstrijden waren verlen. En Heerenveen kan wel een succes broeken. Zo nou en dan wie de ploeg van Johnny Jansen gevaarlijk. En daar komen ook de spelers van SC Heerenveen het veld op. Ik zag één wissel onder de kont van SC Heerenveen. Hier is het. Sieben de Walen. Hij komt in het veld met recht nummer 15. Krijgt nou nog wat laatste instructies. De Walen. En hij komt dus op het middenveld te staan. Ik denk op het plak van Hayal. Die zag ik even net. Dus Hayal eraan en de Walen erop. Tweede helft tussenstoon, rechtstoon 1-0 voor Osnabrück. Een wedstrijd die de boeken ingaan zal als de rentree van Henk Veerman. Maar Henk Veerman hebben we ontnood daar nog aan pensioen. We hier hopen op het duo Veerman en Veerman. Maar Joey Veerman zit op de tribune. Men neemt geen enkel risico. Maar de regisseur op het middenveld. Dus de beide Volendammers nog net in actie. Wol Ian. Woudenberg. Met help van Van der Heijden winnen ze het duel van de doelpuntenmakker. De enige doelpuntenmakker op nota. Maar ze leveren hier vervolgens ook weer in bij Beerman. Heijer. Beerman. Waarom? Nee, Nicolas. En dan de Nijeman, Heider.
Vrije trap van Osnabrück. Schmid is er weer bij. Schmid en dan de kopbal van Heider. Het wie Beerman. Heider für Ihorst. Ja? Heider für Ihorst, genau. Und Nido dafür spielt jetzt Multau. Nummer. Gib mir mal den Zettel auf dem Kopf weiß ich die Nummer. Weiße. Und bei SC? Entschuldigung. Ja, Nummer 14. ja. Ramzi Hayar. Das war 17. Das ist alles. Okay, dann komme ich nachher nochmal wieder. Vrije trap van Osnabrück. Kerk. Maar de bal komt van Schmid bij de tweede peel en die wordt eruit hellen. Terug Akuyobi. Hast du meine Freundin? Corner aan de rechterkant van het veld van Osnabrück. En die wordt aan zijn naam terug Kerk. En het Kirch. Kerk. Soort beweging nou in de 16 meter. Wordt verlengd toch Henk Veerman op een eindcorner. Nou aan de orenkant. Ja, maar Veerman, hij heeft zelfs wel wat lengte in de ploeg. Echt 4 wij de langste. Maar zien 2 meter 2, Henk Veerman. En dus net alleen nog onvallend onwenst. Maar ook verdedigend, vooral dus bij standaard situaties. Het is druk bij de eerste peel, soort meesken. Komt die bal ook weer. Is Mulder, kan toch kop worden. Er kan toch kop worden, toch een van de spelers van Osnabrück. En hoe is dat dan toch mogelijk? Guganik, wie de man van de kopbal. Dit is Floranus. Oetreding van Rodney Congolo ten opzichte van de Nijeman, Heider. In totaal 4 wissels in de ploeg van Osnabrück. Ik een nieuwe doelman, Kuhn. Dus net langer Nicolas, maar Kuhn, dat is de vervanger. Aydini is ook naar de kant hellen van Blaga. Amenjido is naar de kant van Multhaup. En Ihorst zit ik onder de douche en zijn vervanger is Heider. Dit is Kuhn. Ze komen er toch uit. Zo'n deze moeizame opbouw, maar ze komen eruit. Maar Multhaup kan er net bij komen. Dit is Woudenberg. Oh, behoorlijke overtreding ten opzichte van Arjen van der Heijden. Forse ingreep, liek het mij een tweede gele kaart. Nou dat in de eerste helft Rodney Congolo al een gele kaart kregen het. Denk ik dat dit ook een gele kaart is. Of komt hij er al mij een waskoging? Van skiesdochter Brouwlagen. Maar dan nou ik melden.
Moritz Heijer. En laatste waskoging. Had er geluk. Vrije trap. Voor SC Heerenveen. Igor Drezevic. Komt bij Müller. Van Bergen is wel rap, maar is net te berinnen. Johnny Jansen had wit houden. Had dus maar één wissel die in de tweede helte. Rami Hayal naar de kant en zijn vervanger is de man van Anderlecht. Sieben de Walen. Dit is Veerman. Fysiek sterk. Zeer sterk. Maar er wordt wel een heel soort van hem verwachten. De overtreding ten opzichte van Van Bergen. Nou, waar weet. Nou een goede vastzet. Een vrije trap van Igor Drezevic. Veerman is er dus net bij. En dus is Drezevic de man van de centrale standaard situaties. En misschien dat Henk Veerman nou ook in onvallend opzicht van waarde wezen kan. Drezevic. Tweede peel. Veerman. Nee. Goed verdedigd. Wat ik beet houden. Goed er net omkomen. Woudenberg. Mooi ingooi. Drezevic bij de corner. Nou dan misschien, Henk Veerman. In de tang, komt bij de tweede peel. Ja, dat wordt misschien ook wel een heel soort verwachten van Henk Veerman. Binnen al die verwachtings wel realistisch. Is lastig van zelfs om daarmee om te gaan. Ook van Veerman zelfs. Is nog net echt een jongen die van je C-seizoen uit je achterstingen. Dat hij dan de kar loekt. Is toch een oortype voetballer. Dan denk je meer aan een type Stijn Schaars. Of nog verder in het verliezen. Paul Bosveld. Nuttig trioken van Drezevic. Dit is Van der Heijden. Knap. Akuyobi verliest het duel. Multhaup. Uit de rechterkant. Congolo. Oh, zit hem in de hamstring. Dat zit hem in de hamstring. Guganik, de eerste rieker. Die zil naar de kant aan matten, denk ik. De man mij recht noemen Fjouwer. Liek het op een hamstringblessure. Viel er nou ook aan? Die enige boetelonder in het overtal van Osnabrück. Die enige eerste rieker. Want verder ben het alleen nog maar Duitsers. Multhaup. Congolo. Het is net Rami Hayal die het naar de kant gegaan is. Het is Joaquín Fernandez, de man uit Uruguay. En daardoor speelt het nou Rodney Congolo. Het wordt al wat lang, excuses daarvoor, maar ik ben erachter. Rodney Congolo nou centraal achterin, maar Igor Drezevic, Ibrahim Drezevic hier aan de bal. Maar Hayal dus nog in de ploeg. En Joaquín Fernandez, die het in de eerste helft al een behoorlijke tik kregen net. En elke dachten wel Johnny Jansen geen enkel risico met hem nemen.
Die is in de kleedkamer achterbleun. De Walen. De Belg. Oh ja, plant zijn voet vol op het ankel van de chinstander. Draait aan fot. Maar dat wel zeer. En is Heider daar dan het slachtoffer van? Daar lijkt het wel op. En hij moet ook wisselen worden. Of net, er komt een wissel aan. Heider kan wel verder. Nee, het is Guganik, die kan net verder. Hier krijg ik al onkundige, de eerste rieker. Hamstringblessure. En voor hem in het plak. Keuler. Joren middenvelder Sven Keuler. Dit is Kerk bij de vastzet. Oh, heel nog vrij 2-0. Van de man die steekt nog geholpen waard door een blessure. Heider. Mooi doelpunt. Maar echt net goed verdedigd door de verdedigers van SC Heerenveen. 2-0 van Osnabrück. Toch die vrije trap. Naam toch Kerk. Nee, de hoerenvoetbal. Drezevic. Woudenberg. Van der Heijden. Zie ik het nou zien, direct de chinstand erop. Is hij nou kwiet, maar dubbele dekking van Blaga. Floranus. Ja, waarom? Nee, Rodney Congolo. Maar risico werd nou druk zetten. Ik droeg Heider. Dan werd er even druk zet. Droeg Osnabrück. En dan rekt het Heerenveen toch vrij gauw in de problemen. Balbezit voor Osnabrück. Van 0 dus voor de ploeg uit de tweede Bundesliga. Voor het seizoen een stretje in de eindigen. Eén plak Boppe St. Pauli. De ploeg uit Hamburg. De oude club van Henk Veerman. En Heerenveen is er nog net. Had nog 2 weken. Maar er moet nogal wat gebeuren. Drezevic, een van de nije jongens die nou de karloeken mat in de ploeg van Johnny Jansen. Maar hij moet wennen. Die vorig seizoen vanzelf zien compaan Sven Botman naast hem staan. Maar die is nou in de Franse competitie. Dit is wel heel slow van Hayal. Maar ik heb misverstand bij Osnabrück. Floranus. Van Bergen. Druk zetten, nou terug. Kerk. Maar die hoort nou ook weer in. Hayal. Tenminste nog. Hayal, die frele middenvelder. Amper voor de goalsjoen van Osnabrück. Is die bal te berinnen? Nee, slag het net. Nog een keer het doelpunt van Osnabrück. Die vrije trap. Prima bal van Kerk. En dan het doelpunt van de man met recht nummer 20, Mark Heider. Kan die bal achter
Mulder krijgen. Min verdedigd. Van der Heijden. Nee. Komt net bij Akuyobi. Smit. Bal naar Blaga. Druk zet, terug Veerman op Kuhn. Die naar je doelman. Beerman. Woudenberg. Een behoorlijke actie daar op het middenveld. Balverlies van Sieben de Walen. En dan de crosspaas en boetespul. Boetespul van Heider. Lucas Woudenberg, kijk, hij zit voor een cruciaal seizoen. Hij mag er nog echt zien litten. Maar kan op nota nog net uitjoegen, zoals hij zijn hele periode bij Heerenveen nog net uitjoegen kind heeft. Maar hij vielt dat Joaquín Fernandez wel eens zijn plakje innemen kan. Drezefiets is naar de kant hellen. Terug Johnny Jansen en zijn vervanger is Offerhaus. Offerhaus dus nou centraal achterin, die blonde jongen. Maar oh, dit is een komst van een hele grote mogelijkheid voor Mitje van Bergen. De mogelijkheid op de ontsluitingstreffer. Te makkelijk. En dan een overtreding van Akuyobi. Maar een grote mogelijkheid. En op een einde Wixels aan de kant van Osnabrück. Dat gaat nog maar terug. De grote metamorfose is nou echt uit onzet. Smit wordt naar de kant hellen, de man van de I0. En Nick Muller, de linksback, wordt naar de kant hellen. 33, Beerman, Gittero. Ja, het grote wisselen is nou uit onzet. 3 spelers, 3 nieuwe spelers in de ploeg. Woudenberg. Akuyobi. Nee, Veerman. Nee, verliest het duel van die nieuwe man. Susac. Adam Susac. Dat is Offenhaus. Congolo. Nee, Offenhaus. Jongen uit de jeugd. Hayal. Woudenberg. Alle blonde jongens daar nou bij Heerenveen. Woudenberg, Offenhaus. En had Ejuke dan ook nog zijn hier blondeerd, hier in de treien. Congolo. Waarom naar Mulder? Heijer, waarom? Hij Kuhn. Trap. De doelpuntenmakker. En een uitreding van de Walen. Maar dan zie je wel het verschil. Zorg eens naar het postuur van die Heider. Mijn recht nummer 20. Grutte kerel, sterke kerel. Misschien wel een kopgrutter als de verdedigers van SC Heerenveen. Heerenveen mist gewoon echt de kopkracht.
Fysiek is het al hier nog wat licht. Maar dat weten ze zelfs als Genoor. Heerenveen is dus dwamde. En hopen het op korte termijn die jeugdinternational uit Polen vers te lezen. Die het vorig seizoen nog artikel wie bij Górnik Zabrze. Het is Pavel Bogniewicz. Ingooi voor Osnabrück. Heijer. Naar Keuler. Oh, mooie paas met de boetekant van de voet. Nee, Heider. Heider in de 16 meter. Nee. Fysiek sterk, maar deze individuele actie, daar hoeven we net benauwd van te worden. Offenhaus levert Samarin bij de centrale verdediger Susac. Grote mogelijkheid dus in die tweede helft. Jinnige ontnota in de tweede helft van Mitje van Bergen. Kwam alleen nog op Kuno. Maar wie een prima redding van de doelman van Osnabrück. Maar het hier mooi was en ook goed was voor het zelfvertrouwen voor de ploeg van Johnny Jansen. Om even wat waarom te doen. Om te zwaarden voor die ontsluitingstreffer. Kom aan, er weer spelers in de ploeg van SC Heerenveen. Ik zag Rijn Smit en ik Runar Espejord. Maar nou eerst even oppassen. Maar dat rent goed al. Henk Veerman gaat naar de kant. Het had mooi west, zei Johnny Jansen, de rentree van Henk Veerman. En daar je Hayal naar de kant. En de vervangers die staan al klaar. Dat binnen Runar Espejord en Rijn Smit. Espejord nog altijd net helemaal fit. Oerkaam al in januari. Ik doe wie er net fit. Hier de opdracht mij kregen om totaal fit te worden. En intussen ben we haast september. En hadden we nog altijd klachten. Knappe actie van Osnabrück. Penalty? Nee. Hij krijgt hem chin. Goeie actie van Keuler. Maar de scheidsrechter Brouwlagen had iets zien wat ik net zien had. In elk geval fluit hij voor een overtreding van Keuler ten opzichte van een van de verdedigers van SC Heerenveen. Daar ben we net rouwig om. Floranus. Rodney Congolo. In die positie die hij ook al die in FC Utrecht. Centraal achterin. Net zijn vertrouwde positie. Hij is meer een middenvelder. Hij mag draven. Een box-to-box player. Staat ze dat zo mooi zeggen? Op een einde oertreding. Forse oertreding. Maar trok in. Bal bij de tweede peel. Nee. Met Ruud Hellet of Floranus. Via Woudenberg gaat die bal over de zijdlijnen en mij Osnabrück ingooien. Heijer, mij de ingooi. Richting Heider. Heijer. Hier weer waarom? Nee, Susac. Engel.
Vrije trap. Henning achter de bal. Nee, werd voortstuurd. Trap. Mooie controle. Nee, ja, toch. Eerst videoregel ten opzichte van Sebastian Klaas. En dan in het tweede instantie toch fluiten. Vlug misschien die bal naam, terug Henning, nee. Maar een knappe actie van die man met recht, nummer 26. Sebastian Klaas. Op een vrije trap. Indraaiend. Terug Henning. Alarmfase INO, want er is weer een soort kopkracht. Ja, weer heel vrij, maar in boetenspeelpositie. Dat wie Trap. De kopbal van Trap, die lange centrale verdediger. Die er weer heeg boppen de defensie van SC Heerenveen komt. Heerenveen zocht er kwetsbaar uit bij die standaard situaties. En dat had wel vaker zijn best. Op een wissel aan de kant van Heerenveen. Een dubbele wissel. Arie van der Heijden gaat naar de kant. Nee, een enkele wissel, want Mitchell van Bergen blootsteer. Maar die verhuizen nou naar de linkerkant. En aan de rechterkant krijgen we nu bij SC Heerenveen de man met nummer 30. Kouhab Drioch. Als ik het goed uitspreek. Hier hebben we de Nijeman. Eindelijk een vastzet nou ergens van de rechterkant. Het lang worden. Het moeizaam uitverdedigd door Osnabrück. Maar ze komen er toch uit nou. Congolo. De Walen. Smit, dit goed terug. Smit. Zet even druk. Even wat vars bloed in het team van Johnny Jansen. Zeg goed voor het publiek, maar ja, dat zit er amper. Ze komen er toch uit. Via Henning, vastzet. Wordt goed verdedigd door Woudenberg, maar Henning zorgt er wel voor dat zijn ploeg, VfL Osnabrück, het balbezit hoort. En dan zal hij er aan zijn insmieten. Via Heider gaat die bal achter. Of toch een corner? Nee, toch een corner. Omdat een van de spelers die bal van Heerenveen die bal voor het laatst onrekken heeft. David Blaga. Naar Henning. En goede actie van Susac. En ik een prima redding van Erwin Mulder. En niet een keer in de kwarte hoeken. Knappe reflex van Erwin Mulder. Maar ik wil eens zijn worden. Bij de eerste doelpunt zeg je er net heel lekker uit, vond ik. Dit doet er uitstekend. Dit is net goed. Van die Nijeman. Aan de kant van SC Heerenveen. Driehoek. Tempo is leeg om beide kanten. Ik denk dat Osnabrück het al wel best vindt. Die staat met 2-0 voor. Doelpunt in de eerste helft, al na 6 minuten. En een doelpunt in de tweede helft uit de standaard situatie. Waarbij invaller Heider die bal achter Erwin Mulder krijgt in. En uit zo'n een grote mogelijkheid van Mitchell van Bergen hebben we eigenlijk net zo volle schoen van de ploeg van Johnny Jansen. En dat baart toch echt wel zwargen. Maar nog 2 weken te gaan voor de start van de competitie. En dan start de Eredivisie voor SC Heerenveen met de thuiswedstrijd in Willem II. Maar het tempo is wat leeg. Rijn Smit zet nou wel druk. Dan moet de Walen dat ik kwam. De Belg. Ja, die maakt dan een overtreding. Want Susac die leidt al op een groen. Maar dan krijgt hij nog een tro van de Belg. En dan fluit Brouwlaken.
Heerenveen had dus 4 dagen een goed trainerkind op trainingskamp West in Oerissel. Trainingskamp in De Lutte. Oppassen nou, want er komt een stiftje. Nee, want Erwin Mulder zit goed te plak op dit schot van Maurice Multhaup. Woerd Dwan. Maar een wipperke. Een mooie lop, maar Erwin Mulder hield dat goed in de gaten. De lop wie ik net goed pleert trouwens. En dit is Offerhaus. De centrale verdediger. De vervanger dus van Ibrahim Drezevic. Drezevic absoluut eerste kar in de ploeg van Johnny Jansen. Maar er eigenlijk nog een linker centrale verdediger bij komen. Dan kan Fernandes, de Uruguayaan, naar de linkerkant. Verliest Woudenberg zijn basisplak. Floranus blootsteen. En ik op het middenveld maar er absoluut nog wat bij. Dit is Espejord. Die had al een jel hier net echt imponeren kind. Floranus. Congolo, mijn moeite. Had hij net van fluiten weet. Ja, we het wel van fluiten. Voor de oertreding van Mark Heider. En daar is benammen Rodney Congolo net ongelukkig. Moeizame opbouw van achteruit. Bij Rodney Congolo. Offerhaus. Floranus. Richting Rijn Smit. Maar komt net goed van de man. Espejord zet nou druk op Kuhn. En dan nou het duel. Ja, Congolo zet weer mis. En dan maakt het hier een overtreding ten opzichte van Sebastian Klaas. Congolo had de dreig op de positie van centrale verdediger. Kim ik net kweel nemen. Het is volle meer een verdedigende middenvelder. En nou dus in de rol van centrale verdediger. En dan is het nou weer alarmfase 1 daar achterin bij SC Heerenveen. Want dan krijgen we een vrije trap van Blaga. Een soort, oh, Hielndal weer vrij. Tweede keer. Och, jongens toch. Adam Susac. Hielndal vrij. Elke keer weer hetzelfde verhaal bij die standaard situaties. Die indraaiende vrije trappen in de 16 meter. Daar is Osnabrück levensgevaarlijk. En daar had Heerenveen het antwoord net op. Daar is Heerenveen zeer kwetsbaar. En dan, och, nog. Jongen, wat een kans van Mark Heider. Hielndal vrij. En daar wie de verdedigers van Heerenveen weer net in de buurt. Floranus. Kuhn. Multhaup. Goeie interception. Nou dan, Espejord. Ja! Een overtreding. Nee, ja, het is de onvallen van Heerenveen die de overtreding maken. Daar heeft er gelijk, de scheidsrechter. Want die trapt het engel gewoon op hakken. En dat is terjochte dat scheidsrechter Hendrik Brouwlage fluit het in het vaardiel van Osnabrück. Want het wie echt de overtreding van Driehoeg. Congolo. Poeh. Tja, wat zien we daarvan zeggen? Trapt die bal gewoon fot. Zichtbaar ongelukkig in zijn rol als centrale verdediger.
Op een nieuwe wissel aan de kant van Osnabrück. Heijer wordt naar de kant hellen. De Rjochter middenvelder. En zijn vervanger is de man met recht nummer 34. Hakim Traoré. Daar is Traoré voor de eerste keer. Goed blok van Akuyobi. En ook nog doeltrap. Dat is een win-win situatie. Zeg ik gevaarlijk uit. Maar Akuyobi blokt het schot van Henning. En dan hoort er ook nog een doeltrap aan oer. Floranus. Heider erbij, maar Floranus maar insmieten. Het is nou ook wel een grut verschil. Het is een beetje de jongens tjen de Mali, de stoere kerels van Osnabrück. Fysiek sterk. En Heerenveen die moet het er in elk geval fysiek behoorlijk oorlezen. Komt er sporadisch terug in. Grutste mogelijkheid in de tweede helft wie vaar Mitje van Bergen. Maar die skeert die bal rjocht op doelman Kuno. En op wat lichte mogelijkheden nou in de eerste helft komt de oerwinning van Osnabrück geen enkel moment in gevaar. Maar zocht alleen nog maar eens naar het verschil in lengte. Maar deze man, de doelpuntenmakker. Heider en Engel. Grutte kerels van 1,80 meter, 1,90 meter. Traoré. Corner? Jazeker. Corner. Omdat Offerhaus die bal voor het laatst onrekken heeft. Corner van de rechterkant wordt naam terug David Blaga. En dan komen die sterke mannen weer naar voren toe. Let op 20 bij Erwin Mulder. Let op Henning. Let op die noemer Sontje. Ja, ik zal eerder wel opnemen. Espejord wint dat duel en dan uiteindelijk is het Lucas Woudenberg niet voor de opluchting zwaar in. Ingooi voor Engel. Henning, oetreding. Voor Osnabrück. En dan lijkt het er dus op dat Heerenveen al zijn oefenwedstrijden verliezen zal. Ik noem 5. Nou, verliespartijen in NAC Breda, Vitesse, De Graafschap en FC Utrecht. Nou dus een 2-0 achterstand in VfL Osnabrück, een ploeg die het vorige seizoen als stretjende eindigen is in de tweede Bundesliga. Laten we er wel bij zeggen dat Joey Veerman er net bij is. Had een behoorlijke tik gekregen op zijn voet. In de laatste oefenwedstrijd in FC Utrecht. De captain Joey Veerman, dus geen Veerman en Veerman. Maar dat is net goed voor het sentiment, net goed voor het zelfvertrouwen van de spelers. Dat je al je oefenwedstrijden verliezen. Vrije trap, Osnabrück. Susac. Knappe combinatie door het centrum. Maar uiteindelijk, goed het verdedigen wordt. Uiteindelijk dat Woudenberg het wel goed. Alleen nog dan, onorthodox, Kim het Zezen, is het dan nog Floranus. Voordat Sebastian Klaas echt nog gevaarlijk wordt in de 16 meter. Maar Heerenveen wankelt. Vooral defensief, jongen. Traoré, technisch vrij. En dan
denk ik toch een lichte overtreding van Akuyobi. Had de skiesdochter dat zien, fluit het hij direct voor, dat is het belangrijkste. Akuyobi had even mot, maar is hij direct de chinstander. Maar het is Osnabrück dat die smieten mooi. Via Multhaup. Het wat onvriendelijker. Woudenberg kreeg dan ook de instructies van Johnny Jansen om de kop erbij te houden. Dit is niks aan de hand trouwens. Oh, en nou een opstootje met Woudenberg erbij. En die man van het tweede doelpunt, de spits, mij recht nummer 20, Mark Heider. Een opstootje in deze vriendschappelijke wedstrijd. Vriendschappelijk voetbal anno 2020. Nevens mij wie er net zo volle onderhoorn, de ingreep van Woudenberg. Nevens mij wie het op de bal al in. Heider gaat wel heel makkelijk lezen. Skiesdochter fluit het. Opstootje gesust. Vrije traap. Bloothoer. En dan weet je het weer. Dan is het oppassen erachterin bij SC Heerenveen. Espejord, wat ik mooi verdedigen. Dat is de langste die erbij is. Soort beweging nou bij Osnabrück. Ek bij de tweede peel. Bij die noemen Sontje. Och jongens, hielendol vrij bij de tweede peel. Mark Heider. Wat wordt dat toch soms hier kinderlijk verdedigd. Deze Heider, Mark Heider. Had werkelijk, hij had één doelpunt maken, maar hij hield wel fjouwer mooitje kind in de tweede helte. De vervanger dus van Ihorst. In de tweede helft erin kwam Mark Heider. Goed voor de 2-0. Maar al een paar keer echt zeer gevaarlijk. Gele kaart voor Akuyobi. Skietsdochter van Van der Midje is dus Hendrik Brouwlage. Wennetje vlak in de buurt. En fluit het meeste tiets in de regionaalliga. Osnabrück voor haar begint door 3 weken de competitie. Ze hebben op ditzelfde terrein ook nog oefenetje in Schalke. Die wedstrijd had ze verlen. Maar Romme Sievers, 4-4. En dat was wel heel raar in. Willen ze deze oefenwedstrijd in SC Heerenveen nog verliezen. De Walen verliest. Ik werd het kopduel. Espejord. Bal springt van de voet af. Is er nog lang net. En de Bink won die het voorzichtig al een streek zet na. Toch de namen van Runar Espejord. Want ja, wat wordt zijn rol naar de komst van Henk Veerman? Want Veerman is de absolute nummer 1. Of laten we zeggen, ze noemen Jochen. Al hier de Lever noemen 20 Havold. Maar ja, dat noemen wie al verjoen aan die oren Volendammer. Maar Veerman is eerste spits. Espejord zal genoegen nemen met de rol van pinchitter. Of misschien nog wel minder. En dan is er het eindsignaal. Heerenveen verliest met 2-0 van Osnabrück. Toch doelpunten al in de eerste helte. Na 6 minuten voetbal. Een droege knal van Schmid. De man mij recht noem het zien. Niklas Schmid. En in de tweede helte uit de standaard situatie. Wie de invaller Mark Heider. Hij bepaalt de eindstand van deze oefenwedstrijd. Tussen Osnabrück en SC Heerenveen op 2-0. En Heerenveen verliest dus ook het 5e oefenduel in de onrin. Na de start van de competitie. Hoe 2 weken de allereerste competitiewedstrijd in Willem II. Het is spietig van Heerenveen, maar er nog heel wat gebeuren. Er moet vooral een soort meesken bij. Eigenlijk zo'n IEC'se ervaring. Meesken mooi een soort ondervinding. En fysiek sterke spelers. Want ja, dat wie wel het verschil tussen Osnabrück en SC Heerenveen. De jongens tjen de Malië. Heerenveen verliest met 2-0 hier van Osnabrück. Mijn naam is Arjen de Boer. De techniek, cameraman. Dankjewel.
Ronald Talma en de techniek wie Joen in handen vanuit Ljouwert troch Sjors Vogelsang. Ik zou zeggen, graag ont de volgende keer. Dag. Mooi. Leuk. Sluit eens aan.